is aan Marco nu om te antwoorden. Mag nu starten. En veel, heel veel mag nu van deze aanvang start. Zanetti zit nu nog altijd over die vorige stoot bezig. Zag u met de keu de bal begeleiden? Ja, want hij was iets te dik geraakt. Maar die afwijking die kon er nog niet bij. Veel effecten, nu moet hij nog net voldoen.
voldoende effect houden om rood mee te pakken. 4-1. Onmiddellijk weer een sterke opener in deze tweede set voor Raymond Keulemans. Zal hij die psychologisch dood doen? Daar komt het nu op neer. Links effect, rechts van wit door de hoek, eerst lang, dan kort, schuin oversteek naar de rechter lange band, ongeveer in de helft van de tafel, tot bij rood. Ja, ja. 5. En de ballen rollen nu helemaal voor Keulemans, moet je denken. Wit gaat dus vrij dicht naast rood, maar het is dus wel iets dat de spelers weten, want wit moet daar dus achterdoor. Op wit achterrood door. Rustig gespeeld. Minder gunstig deze. Links effect. Links van wit. Door de hoek boven rechts. Lang kort. Linker lange band. Tot bij rood. De reeks die kan tellen. Begin van de tweede set. Na één beurt, 7-1 voor. Het antwoord van Marco Zanettini. Heeft de tijd gehad om van die eerste mislukte stoot te recupereren? Het lukt niet. Rechts effect, links van wit. Korte band. Oversteken naar de bovenste lange band. Dan bovenaan kort en dan terug naar die rechter lange band tot bij rood. 1. Thank you.
die zevende van daarnet. Ziet dus bal 3 niet liggen. 3. 10-1. We zitten nog maar in de tweede beurt van de tweede set. Alles loopt op wieltjes voor Raymond Keulemans momenteel. Slecht geslapen hebben vannacht. Het is natuurlijk niet voorbij. Het is niet gedaan. Marco heeft maar één bal. Een goede aanvangstoot nodig om een serietje te kunnen opbouwen en terug in de wedstrijd te komen. Zeer ontspannen. Rechts effect. Links van wit. Naar de boven. Dus de korte band. Rechter lange band. En schuin. Achter rood naar die korte band. Voor rood raken. Noteren. 2. Banden pech. 1 band tekort. 2. Speelt die band natuurlijk op zo'n manier dat die er gemist wordt, natuurlijk niet te veel blijft liggen. Maar toch. Niet echt tevreden. Nee. Het staat nog dan 12-1 voor, na 3 beurten. We beginnen aan de vierde. Hoogstwaarschijnlijk een harmonica stoot. Rechts van
Fnatic. No. Gaat nu op de ronde tafel spelen. Oorlogsvoering. Ik krijg even een vragende blik van Revol Kuurland. Zal er misschien niks op tegen hebben om op die kleine tafel voor te doen? Kijken voor alle zekerheid, want er is een gaatje achter die witte. Dus geel naar achterom. Hij speelt met rechtseffect links van rood. Sowieso. De vraag is natuurlijk. Over drie of vier banden om rood uit de klos te halen en om zeker niet achterom te gaan. Rechter lange band, beneden kort, linker lange band en dan is het afwachten. Dat kunnen we van hieruit niet zien of je over vier banden gaat of over drie. Het zullen er vier worden. Eén. Kijken. Wat er gebeurt dus, dat hij over. Kijk, voor alle zekerheid. Sowieso dat gaatje vermijdt daar waar geel achter rood of achter wit door kan. Stapbij, iedereen, goed kijken. Hier ziet u nog eens de reactie van Marco Zanetti na dat gemiste punt. Even kijken. We wisten helemaal niet meer waar hij het had. Bedankt aan de regisseur om dat nog even te tonen. Voorbandje denk ik eerst op de korte band, dan naar wit. Direct terug naar die korte band. Boven lange band, schuin oversteken. En nu allemaal opzij. Och, prachtig. Demonstratie wordt het hier. Zetbal. Echt wat ongelukkig. We zitten nog altijd maar in de vierde beurt. Oh, die is mooi. Trekt tot op rood. Gemaakte punt. Dat is de andere reactie. Moet je dus blijven liggen hier tegen de band, wat het natuurlijk voor de tegenstrijder altijd moeilijk maakt. Links effect. Rechts van geel. Heel dun. En dan rond, achteruit door. Springt. Noteren. No. Deze net in. No. Heeft het helemaal niet meer zo net in. Maar ze speelt perfect geraakt. Dus. Niet in de klos, het is hier. Rechts van rood, niet te veel effect. Lange band en dan boven korte band.
is. We kunnen nog even een luchtje schudden. We zijn dat dan misschien een mogelijkheid om de betere vorm te vinden. Gemiddelde van 0,2, zeer, zeer laag. Scoorde maar 1 puntje. In vergelijking Raymond Keunemans. 15 punten, 5 beurten. Gemiddelde van 3. Ludwig Dillis geniet van de finale. En de champagne. We hebben dan ook al heel wat mooie stoten gezien. Het gaat goed, hè? Het gaat heel goed. Speelt met enorm veel vertrouwen, enorm veel wilskracht. Hij domineert de partij. Het is niet alleen op de tafel, maar ook naast de tafel dat er echt een match aan de gang is. Er wordt een psychologische oorlogsvoering gevoerd en je ziet het wel. Zoals daarnet dat fragmentje waarin dus Zanetti aan de tafeltje eventjes zijn keu en zijn balans probeert te voelen. Waarop dus die reactie komt, is dus prachtig. Het is gewoon psychologisch. Hij zal gemist worden, Raymond Keulemans, volgend jaar. Er wordt gefluisterd dat hij stopt, dat het zijn laatste jaar is. Wordt al een paar jaar gezegd natuurlijk. Dat klopt, ja. We zullen wel eventjes moeten afwachten, denk ik, wat het volgend jaar brengt. Het zou zich meer en meer op de organisatie willen storten. Maar zoals hij nu speelt, is hij onmisbaar. Eigenlijk wel, ja. Dus we wachten gewoon volgend jaar af, zien wat het zegt. En als hij dus nog wil spelen, dan kan dat natuurlijk. Alhoewel hij in Halle, vorig toernooi, dus wel degelijk officieel meegedeeld heeft dat hij dus niet meer zou aantreden voor de wereldbeker. Wel degelijk de Grand Prix toernooien meespelen, maar niet meer voor dit toernooi, de World Cup. Een wereldtitel kan natuurlijk veel veranderen. Ja. Heeft even tijd voor een babbeltje. Eventjes ontspannen dus. Als hij vandaag wint, Raymond Keulemans, wordt hij dus eerst op de wereldranglijst, wipt hij dan van de derde naar de eerste plaats met 117 punten. Hier krijgt u nog eens de reactie van Marco Zanetti op dat gemist punt. En let u nu op Raymond Keulemans. Even kijken wat hij allemaal doet. En Zanetti helemaal psychologisch vermorzelen. Had hij schrik voor Zanetti dat hij de zenuwen niet onder controle ging kunnen houden? Zal wel niet helpen als je zo bekeken wordt. Natuurlijk, als je het technisch gaat bekijken, heeft Marco nog heel weinig kans gekregen. Heeft dus ook niet direct bepaalde makkelijke ballen staan missen. En dat is natuurlijk psychologisch een serieuze druk voor hem. Heeft ook nog altijd niet een keertje die serie kunnen maken waarin vrij veel makkelijke ballen lagen. Het werd altijd zoeken, tasten en proberen een oplossing te vinden die niet voor de hand ligt. Hij heeft nog niet meer dan 3 punten na elkaar gemaakt. We zijn ondertussen klaar voor de derde set. Raymond Keulemans mag weer beginnen. 1. En nog 14. Kijk, en weer rolt die rode vrij ver naar de korte band toe. Door het feit dat dus de bal niet afremmen op het laken. De champagne wordt nu al ontkurkt aan de VIP-tafels. Misschien nog wel een beetje vroeg. Twee. Nu is die wel goed. Deze gaat rond van wit. Klosgevaar. Op wit. Rechts effect, links van wit. Naar de korte band beneden. Voor rood naar de lange band.
klos weg, zeg. En daar is het probleem. De 2-0 voor, zowel in sets als in punten. Rechtseffect links van Geel. Door de hoek beneden. Zo diep mogelijk in die hoek. Lang kort. En rond. Die is goed. Pept zichzelf op. Vermaakt het publiek. Zorgt voor de show. Links effect, recht van rood. Het enige probleem hier is dat wit achterom kan. Achter geel dan. Door de rechterboven ook eerst lang dan kort. Schuin oversteken naar de andere lange band. Tot bij geel. Twee. Eerste beurt nog. Zonder effect. Recht van rood. Direct naar de korte band, rechter lange band en achter geel. Naar de derde band. Een beetje meewringen, denk ik. Twee. Spreekwoordelijk, haartje. Heeft nogthans een goede reeks nodig om terug in de match te komen. Links effect, rechts van rood. Rechter lange band, bovenkort. Linker lange band. Tot bij wit. Rustig gespeeld om die klos daar weg te houden. Eén. Spelen zelfs over vier banden. Hoogstwaarschijnlijk was het anders niet te doen om rood uit de buurt van wit te houden. Zoeken, zoeken. Gevoel vastvakken. Blijkbaar een harmonica stoten. Heen en weer tussen de lange banden door. En de klos. Het zit hem niet mee. Drie ballen op een lijn, altijd moeilijk. Vooral als je achteraan ligt met je speelbal.
rechtseffect. Rechtseffect bedoel ik. Lange man, lange man. Kort en nu hopen dat hij niet achterom gaat. Oké. Okay. Zie je niet zo vaak? Ongunstig liggen. Linkshandig weer. Zonder effect, een klein beetje ingetrokken om zo snel mogelijk uit die korte band weg te gaan. Achterhoofd door en rond. Lange band, bovenkort, rechter lange band, bij rood. Te lang. Krijg toch applaus. Net iets te weinig. Je krijgt er geen spel tussen. Rechtseffect links van geel. Door de rechterhoek. Lang kort, schuin oversteken, net voor rood. Andere lange band, boven kort. En door de hoek hoogstwaarschijnlijk. Ja. Hey. En op die manier kan je in de wedstrijd geraken. Het zou natuurlijk mooi zijn moest hij terug in de wedstrijd komen voor de spanning. Figuur erop. Links effect. En achteraan geel treffen. Om terug, hoogstwaarschijnlijk terug, een makkelijke figuur te krijgen. Wat dan ook gebeurt. Nachtgeel dus prima. En wordt beloond. Rechts effect. Links van geel, linker lange band, bovenkort rechter lange band tot bij rood. Geel rolt helemaal door tot aan de band. Wat het dus mogelijk maakt, als geel dus 2-3 centimeter verder van die lange band zou afliggen, was het een heel makkelijk punt.
4. Net hard. En zo kunnen we in de wedstrijd. De onderbreking, even naar buiten gaan, heeft blijkbaar deugd gedaan. Rechts effect, niet te veel. Links van geel. Lange band, boven kort. Geel weg daar. Andere lange band tot bij rood. Okay. En geplaatst. Zo'n vijfde punt op rij. Brengt hem voor 7-6. Voor het eerst sinds lang nog eens voor. Is van het begin van de eerste set geleden. 3-2 stond het toen. Zelfde figuur als daarnet. Probleem natuurlijk dat wie tegen die band ligt hier. Of toch in die buurt. Moet wat heffen achterin. Links van geel weer en rond. Maar geel is gevaarlijk. Hij weet dat geel dus meekomt. En voor rood voorbij moet. En daar komt wit dan ook op datzelfde moment voorbij. Toch maar doen, zegt hij. Geen probleem. Die was goed gespeeld. Vrij strak over 4 banden in plaats van 3. En geel weggedrukt. Het is verschrikkelijk moeilijk om op die afstand die bal juist op die manier te raken. Omdat je achterin al heft, dan krijgt die speelbal altijd een kleine boog mee. Over de eerste 2 meters. Zelfde figuur weer. 7. Zijn 7e punt nu al. 9-6. Ook voor hem zit een goede lange reeks er nu duidelijk in. Weer een maakbaar punt. Rechts van geel, met rechtseffect niet te veel, door de hoek. Kijk, hij geeft niet te veel effect mee, want die bal ligt al schuin, dus hij krijgt automatisch effect bij het raken van de gele. Door de hoek en achter de rood, eerst die lange band. Het is een bal die hij dus niet mag missen. Zeker niet. En hij weet dat hij dit niet mocht missen. Smijt even zijn krijtje omhoog. Schuddebolt. Staat 9-6 voor. Kijk, daar kijk, gaat hij naast. Niet te geloven, zegt hij. De ontgoocheling. Kan eventueel nog in het baseball gaan. Kan goed vangen. Rechtseffect links van wit door de linkerbovenhoek lang kort. Schuin oversteken aan de lange band hier. Beneden kort. Dan terug naar die linker lange band tot bij rood. Dank u, zegt Raymond Keulemans. Niet te veel effect. Rechts van rood. Lange band, rechter korte band en schuin oversteken. Zien dat hij niet achterom gaat of net voorlangs. Dat
voor hetzelfde geld. Heeft hij hem dat niet mee? Maar dan ben je dus goed aan het spelen. Links effect rechts van rood. Door de rechter ook lang kort, linker lange band en schuin. Maar wie? Oppassen allemaal. Net geen klos. Ze staan weer gelijk, 9-9. Dus rood werd te dik aangespeeld en bleef recht doorlopen, wat dus gevaarlijk was voor de klos. Niet echt tevreden met wat er nu ligt. Effect. Linker lange band, bovenkort, dan de schuin oversteken net voor rood die rechter lange band. Rood langs rechts raken. Tot bij wit. Ontgoocheling. Niet alleen vanuit de zaal. Mooi gespeeld, maar niet tevreden met wat er overblijft. Zowel wit als geel tegen de band. En rood helemaal aan de andere kant van de tafel. Het probleem hier is dus dat indien hij mist, er hoogstwaarschijnlijk een makkelijke positie blijft liggen.
ook bewondering van de tegenstanders. Positie. Rechts effect, rechts van rood. De lange band. Kijk nu alleen nog naar één ding. Punt maken is niet zo moeilijk. Maar wat er blijft liggen achteraf is heel belangrijk nu. Waar je rood plaatst. Wat er gebeurt met aankomst op geel. Het trekt hem van rood. Sowieso. Lange band, linker korte band. Boven terug lang en schuin naar geel toe. Nu gaat hij alleen nog kijken naar wat er blijft liggen. Dus helemaal linksboven kijken naar die lijn van wit. Pour toi. Recht effect, rechts van geel, direct lange band en beneden kort, linker lange band, boven kort, rechter lange band tot bij rood. Ik kan het niet geloven. Maar in de verdediging. Net iets te veel. Links effect. Eerst de lange band, dan kort. Althans dan wit en dan de andere lange band. Dan krijgt hij goed effect. Ga terug naar de andere lange band. Tot bij rood. Zeker een herhaling waard. Prachtig, nu moet hij voor rood en dan krijgt hij goed effect naar rood toe. Dan ben je in goede doen. Links effect, rechts van wit, rechter lange band dan boven door de hoek kort lang. Schuin oversteken terug naar deze lange band. Speel hem links van wit. Van hieruit was dat dus niet te zien. En blijft natuurlijk op die manier in de verdediging. Spelers hebben last met al de stickers die op hun vestjes plakken. Waarschijnlijk bonst hun hart te hard, waardoor de stickertjes eraf vallen. Weer moeilijk hier. Je mag natuurlijk geen makkelijke bal meer brengen. Want dan is het zo gebeurd. In de verdediging.
heel ver weg van de twee andere ballen. Helemaal de andere kant van de tafel. Zesde beurt. Kijken naar de invalshoek. En van daaruit kijken of het nog mogelijk is om die bal terug te laten gaan. Links effect, rechts op buit, eerst korte band. Dan lang en direct terug naar die korte band. Tot bij rood. Krijgt een kleine boog. Zou die moeten krijgen? Hij kreeg de boog maar iets te laat. Het was dus iets te dun aangespeeld. Overlegt, denk na wat hij gaat doen. Niet echt een comfortabele houding. Door de hoek, kort lang en terug naar de lange. Hey. Lost dat mooi op. Tempo was heel belangrijk hier. Nog twee. Links effect, rechts van rood. Lange band boven, korte band, linker lange band beneden terug. Waar zijn arm nu rust? Korte band. Tot bij geel. Die arm is natuurlijk ondertussen wel weg. Twee. Een setpunt voor Marco Zanetti. Zijn eerste in deze match. Om zijn achterstand terug te brengen tot 1-2. Enkele mogelijkheden hier. Kan links van rood. En kan rechts van rood. Hij gaat natuurlijk geel laten liggen. Omdat hij tegen de band ligt. Altijd ongunstig voor de tegenstrever. Links van rood. Naar boven, korte band. Linker lange band, beneden, terug korte band. Tot bij geel. Kleine trefkans voor. Als aankomst naar geel toe. Is er op. Zanetti haalt de derde set binnen. 15-11. Zes beurten. Ik ga nu nog eens kijken naar dat setpunt. Een gemiddelde van 2,5. Zeker niet slecht. Maar dan ook de 1,8 van Raymond Keulemans is de moeite waard. Een reeks van 7 die het hem gedaan heeft. Door die reeks van 7 kwam hij dus terug in de wedstrijd. Niet alleen in de set, maar ook in de globale wedstrijd. En hij mag aan de vierde set beginnen. Nu wordt het afwachten wat hij gaat doen. Ontploffen. Psychologisch.
logische voordeel nu dat hij direct terug aan de tafel kan. Ik kan op zijn heel lang doorgaan. Hoogst waarschijnlijk over 3 mijl. Rechtstreeks naar geel toe. Om rood te plaatsen. Wat hij dus ook doet. Kijkt eventjes om die hoek te vermijden waar geel net niet in ligt. Rechts effect, links van rood, direct lange band, beneden kort, linker lange band, tot bij geel. Rood weer geplaatst, kijk. 3. Geel is in dit geval de spelbreker, komt in de lijn naar rood toe liggen. Maar het kan nog. Met links effect rechts van geel naar beneden. Heel strak gespeeld. Door de hoek. Lang kort. Dan schuin oversteken naar rood toe. En net voor rood die lange band nog proberen mee te pakken. Heeft nu helemaal het vertrouwen terug. Derde set, eerste beurt. Vierde set. Rechts effect. Rood vrij dik aanraken. Naar beneden komen. 5. Goede start in deze set. Dus via het diamond systeem waar hij naartoe moet op de eerste band. Via rood, rechts effect. Rechts van rood naar de rechter lange band, beneden kort, linker lange band en schuin naar geel toe. Ik kan iets anders doen dan afwachten, Raymond Curlens. Tot zodat hij een foutje maakt. Deze ligt niet meer zo gunstig. Je merkt het ook, moet er iets langer over nadenken voor hij gaat spelen. Er zijn alsnog 2-3 mogelijkheden, maar ze zijn allemaal moeilijk. Iets wat intrekken, geel gaat net voor rood, links voorbij. Rechts van geel dus nu gespeeld. Korte band, terugkomen naar de lange band. En achterom. Noteer 6.
Hij probeerde dus die oplossing te zoeken, waarin indien gemist wordt, hij toch in de verdediging kon blijven. Wat hem niet zo direct 100% gelukt is. Toch een goede start, 6-0 voor. Zonder effect. Links van wit, rechter lange band, boven kort en naar die linker lange band, tot bij rood. Goed gespeeld. Die lijken allemaal makkelijker dan dat ze in werkelijkheid zijn. Vooral op het moment dat je moet maken. Over 4 of 5 banden. Kijken naar waar die moet gaan op de eerste band. Rechts effect, rechts van rood. Rood moet weggedrukt worden of die kan in die lijn naar wit toe komen. Rood wegdrukken. Vierde band of vijfde band. 2. En niet direct de gunstigste positie. Misschien wel een voorband. In halve coulée, in halve doorschietstoot. Hier zijn dus van alle moeilijkheden te bespeuren. Als je op wit speelt, kan wit dus rood wegklossen. Als je wit te dik raakt, krijgt geel de boog, de courbe, en dan kan je nooit nog in de lijn komen om tot bij rood te geraken. Dus hij speelt zoals ik dacht, zonder effect. Voorband, eerst korte band, dan wit. Dan krijgt hij een kleine boog. Moet hij ook krijgen. Naar de rechter lange band, boven kort, linker lange band. En nu hopen dat de hoek vermeden wordt. En dat doet hij. Terecht applaus. En beloond. Wit uit de klos daar. Scheelde niet veel. Even weer die keu. En 3-6. Links effect. Rechts van geel. Rechter lange band, boven kort. Linker lange band. Tot bij rood. Die bal was gespeeld gewoon om te maken en te hopen dat bal 3, de laatste bal die geraakt wordt, op zo'n danige manier geraakt werd dat alles terug open zou liggen. Maar dat is niet zo direct meegevallen. Niet te veel effect. Links effect, een klein beetje. Links van wit. Wit voor rood weg. Korte band, rechter lange band, boven korte band, linker lange band, tot bij rood. In de verdediging uiteraard. Goed antwoord op die reeks van 6 van Zanetti. Tweede beurt. Goed verdedigd. Wit helemaal tegen de band. Hij kijkt nu naar een mogelijkheid, een oplossing die dus
er niet 100% zeker van is. En hij speelt hem ook anders. Rechtseffect. Rechts van rood, direct naar de lange band. En dan gaat hij rechtdoor. Langs de korte band, achter geel door. Krijgt goed effect, lange band, terug korte band. Tot bij geel. Maar hij moet eerst via rood naar de lange band. En dat is juist het probleem. Heeft de lange band, maar krijgt iets te veel terugslag om achter geel nog door te kunnen. Gegokt en verloren. Zes, vier, derde beurt. Rechts effect, links op geel. Voorbij rood. Naar de linker lange band. Boven korte band. Rechter lange band. En hoogstwaarschijnlijk door de hoek. Naar rood toe. Net iets te veel. Had hij dit punt gemaakt, had er een makkelijke bal blijven liggen. Dus daar had een serie van kunnen voortkomen. Dat weet hij natuurlijk ook. Kijk, hij weet het dus. Hè. Blijft het toch nog vrij rustig onder. In vergelijking met vorige reacties. Dat zullen we maar niet vertalen. Net niet. Kijk, net iets te ver. En dan onmiddellijk kijken wat er over blijft voor de tegenstander. Weer twee mogelijkheden hier. Ik ga met rechtseffect op geel. Op die manier blijft hij in de verdediging als hij mist. Ik kan dus zijn witte bal, zijn speelbal laten sterven bij rood.
perfect geraakt. Rechts effect. Rechts op geel. Naar beneden hier. Lange band, dan linker korte band. Rechter. Iets te zacht gespeeld. Pruil mondje. Vierde beurt. Op rood. Klein beetje rechts effect. Links van rood direct naar de korte band. Schuin oversteken naar hier beneden lang. Linker korte band. En hoogstwaarschijnlijk net voor wit op de laatste en lange band raken. En een maakbare figuur. Links effect, links van wit. Direct naar de lange band, rechter, korte band hier beneden. Dan naar die rechter lange band. Alleen die witte uit de klos houden daar. Daar. Lukt niet. Stand is gelijk. 7-7. Er zijn dus twee mogelijkheden. Hij kan dus links van geel spelen via een harmonica stoot dus tussen de lange banden door. En hij kan eventueel rechts van geel direct naar de korte band voor rood weg naar de bovenste lange band. Dan helemaal rond linker korte band, rechter of beneden de andere lange band tot bij rood. En hij kiest voor die oplossing blijkbaar. Het probleem is natuurlijk dat hij helemaal op de tafel moet gaan liggen. En dat die stoot dan niet meer zo nauwkeurig is. Is de sponsor nu bijna definitief kwijt? Stoort natuurlijk wel even de concentratie. Heel belangrijk punt dit, omdat geel sowieso daarboven blijft. In de buurt van die twee andere ballen. Waardoor je nooit vat hebt op een verdediging. Het wordt de harmonica stoot. Hij is er duidelijk blij mee. Even de reactie. Hij moest hem dus een keertje meer over en weer laten gaan om de klos te vermijden. Dus geel die in de looplijn van wie terechtkomt. Kijk, daar is die reactie. Even dat handje.
graag over drie banden spelen. Maar dat lijkt te moeilijk, dat gaat niet meer waarschijnlijk. En hij gaat nog twee banden bij spelen door de hoek hier beneden. Noteren. Het was alleszins goed geprobeerd, maar kijk, dan krijg je dus dit. En dan wordt het publiek wat rumoerig. Een makkelijke aanvangstoot. En misschien een kans voor hun Keulemans om op voorsprong te komen. Toch wat gevaarlijk hier, omdat wit mee met geel naar boven gaat. Als je wit raakt. Dus de bedoeling is die bal links aan te spelen. Met rechts effect naar de linker lange band. Dan schuin over te steken. Naar de korte band bovenin. Rechter lange band en tot bij rood. Maar wit gaat mee naar boven. En op die manier vermijden we ons. Zag er simpel uit. Acht, acht. Vijfde beurt. Vierde set. Weinig effect. Links op rood. Korte band, rechter lange band, schuin oversteken naar de linker lange band. En hoor het eerst in deze set op voorsprong, 9-8. Met een maakbaar punt. Iets wat heffen achterin, omdat geel weer tegen de band ligt, of toch in de buurt van die band. Dus je wordt beperkt in je spelpatroon. Kijk, je moet dus iets heffen achterin. En dan wordt die bal dus moeilijker, omdat wit niet zo gunstig ligt. Geel kan dus achterdoor. En dat is dus niet de bedoeling. Rechtseffect links op rood door de hoek hier beneden, lang kort. Oversteken naar de lange band aan de andere kant. Tot bij wit. En nu dat gaatje vermijden daar. Perfect. Een bal met veel risico, omdat je uit de verdediging gaat. Links effect. Links van wit, door de hoek. Lang kort, dan oversteken naar de linker lange band en schuin naar rood toe. 4. Nog vier heeft hij er zo nodig. Ziet het somber in, Marco Zanetti? Twee mogelijkheden hier, alleszins van rood. Rechts van rood is die al even moeilijk als links van rood. De rechts is dun, zonder effect. Van via rood rechtstreeks naar de korte band waar wit ligt. Dan terugkomen naar de eerste lange band raken voor hij hier beneden terug kort raakt en rechtdoor naar wit toe. Daar doet men dus niets aan. Kijk, uit de glos. Ook dat was nog een gevaar. En dan hoor je aan het publiek hoe moeilijk die bal wel moet geweest zijn. Ik kreeg ook applaus van Marco Zanetti, die even met de vingers knipte. Thank you.
lichteffect blinkt van rood. Rechter lange band. Zeer vaste voorhand. Beneden kort, linker lange band. En zomaar wit. Balletje gespeeld op plaatsing. Kijk, raakt de bal langs de juiste kant. En krijgt eenzelfde figuur. Poerde. Spanning stijgt. Officials maken zich al klaar voor de prijsuitreiking. Hopelijk niet voorbarig. Recht effect deze. Links van rood. Alleen moet rood daar uit die buurt van geel blijven als hij hier beneden via de korte band voorbij komt. Gevaarlijk. En als je hem op die manier wegdrukt, krijgt geel het gevaar terug bovenaan in de buurt van wit. Omdat dan rood weer mee naar boven komt. Rustig gespeeld al sinds. Weg daar rode en nu nog eens weg. En dat is dus het gevaar. Kijk. Dan vermijdt men de klos na twee banden en heb je hem na vier. En ben je de klos? Zesde beurt. Marco Zanetti. 8-13 achter. Hier zijn twee mogelijkheden. Men kan van geel met tegeneffect, waar je nu gaat naar kijken. Dus op die manier, op die eerste band, moet wit langs daar voorbij. Maar dan heb je het probleem weer dat de geel meevolgt. Recht van geel met rechtseffect naar de lange band bovenin, ongeveer in de helft, iets voor de helft, krijgt hij goed effect. Komt hij naar beneden, naar de lange band, gaat dan naar kort, zo naar rood toe. En nu kijkt hij naar de tweede oplossing. Dun op rood. Met rechts effect ook. Als hij achterdoor kan, dun geraakt achter rood door, op die manier kan het. Net niet. Speelt die bal dus harder dan normaal, omdat hij dus terug in de verdeling wil. En daardoor wordt natuurlijk dat punt nog moeilijker dan het al was. Nog twee punten heeft hij nodig voor matchwinst. Geel tegen band, weer moeilijk dus. Kijk naar de figuur om. Eventueel achter rood door. Gedrukt worden, direct naar de lange band en dan hier door de hoek. Kort, lang, tot bij geel, tot bij wit. Net niet. Losband. En alles hangt af van hoe dus dit punt gemaakt wordt, wat er blijft liggen. Een
rustig gespeeld. Lange band bovenkort, rechter lange band net voor geel. En het punt. En het punt op zich was echt niet zo moeilijk. Maar wat er blijft liggen is heel belangrijk. Nou, het valt niet echt tegen. Op geel. Lange band direct, dan beneden kort. Linker lange band tot bij rood. Hij mag dus over 5 banden. Kijk, want die lijn laat het dus toe. Als hij dus rood op de juiste manier mist, komt hij door de hoek terug. En zo was die dus ook gespeeld. 10-13. Geel ligt niet gunstig, voor de rest is die figuur vrij maakbaar. Maar er is dus heel veel blauw achter die gele bal hier. Nee. Zet al neer. Nog voor de ballen helemaal stil liggen. En trekt een bedenkelijk gezicht. Ja. Maakbaar punt hier. Door het hoekje. Weet Marco ook natuurlijk, maar er is nog één gevaar. Dat is door die hoek. In die hoek kan van alles gebeuren, dus het tempo is heel belangrijk hier. Links effect, links van wit. Lange band, beneden kort. Dan oversteek naar de andere lange band, tot bij rood. Rustig gespeeld voor de volgende. Dat is nummer 1. Matchbal. En nu nummer 2. Loopt iets ongunstig, kijk. Komt vol op rood. Hij wou natuurlijk geen risico nemen en in eerste instantie het punt maken. Deze ligt dus niet gunstig. Het kan. Maar is niet makkelijk. Keulemans is de eerste Belgische winnaar van een Belgisch toernooi in 10-jarig bestaan van de profbond van de BWA. Hij verslaat Marco Zanetti met 3-1. En hij wordt meteen ook de nieuwe leider in de tussenstand. We kijken nog even naar de statistieken. 2,1 voor Keulemans, zeer hoog. 1,4 voor Zanetti. Niet slecht.
statistieken van de match. Een gemiddelde van 2. Heel goed, heel goed. De hoogste reeks van 11. 3 sets tegen 1 gewonnen. En terwijl het Antwerps Tibaans kwartet voor het Antwerps Tibaans kwartet met muziek van Hendel en Daier. We kunnen nu nog even ceremonie protocolair meepikken. Op de vierde plaats Raymond Burgman, Nederland. Raymond Burgman is vierde geworden vandaag. Hij heeft een heel goede zaak gedaan door hier vierde te worden. Wordt vijfde in de algemene stand. Louis Habermans. Louis Habermans, een goede derde. Twee Nederlanders dus bij de laatste vier. Maar niet te verwachten, Dick Jaspers. Marco Zanetti, Italië. Marco Zanetti krijgt ook 3 kussen van de vertegenwoordiger van de hoofdsponsor. Dames en heren, uw aandacht voor de grote overwinnaar van deze wereldbekermatch in Antwerpen. Voor Raymond Keulemans. Zoals al gezegd, eerste Belgische winnaar in 10 jaar World Cup. We kunnen nog eens het matchpunt bekijken. Die twee prachtige schilderijen kunstwerken heeft gemaakt en deze wil overhandigen aan de. En hij was er blij mee. Duidelijk. De finalisten krijgen ook nog een kunstwerk overhandigd van Chef van Grieken. Een heel groot schilderij. De officiële slot. En dan krijgt nu het bestuurslid van BWA Henk de Laat. Laatste woord. Ik vraag de aandacht voor de Belgische college die is gespeeld door het Antwerpse Tibaans kwartet. Namens de Billiards World Cup Association verklaar ik hier het derde wereld ribanden toernooi in de cyclus 1995 van de World Billiards Association. Wij krijgen na dit afscheidswoord nog even het Belgisch volkslied gespeeld door het Antwerpse Tibaans kwartet. U bent bedankt voor het kijken en het luisteren. Met de medewerking van Gazet van Antwerpen.